Goedenavond allemaal. Het is voor mij bijzonder om hier bij u in Suriname te zijn. En we zijn ook dankbaar, ook vanuit Nederland, voor deze bijzondere gelegenheid. De week waarin de MBV 21 in Suriname gepresenteerd wordt. En deze avond staat eigenlijk in het teken van 1 Bijbelboek. En ik zal u ook teksten voor gaan lezen vanavond uit die MBV 21. Dan kunt u er al kennis mee maken. Dat komt allemaal uit het prachtige verhaal over Rut. Nou, u hoorde mijn collega Matthijs de Jong zou eigenlijk deze voordracht doen. Hij kon niet komen, maar ik had eigenlijk vroeger de baan bij het Bijbelgenootschap die hij nu heeft, hoofd Bijbelvertaler. Dus ik vond het leuk om die lezing van hem waar te nemen. Het is een zegen om de Bijbel te kunnen lezen in je eigen taal. En nou is het zo, taalgebruik veroudert op een gegeven moment. En dus is het ook goed dat er bij tijd en wijle opnieuw een Bijbelvertaling verschijnt of een Bijbelvertaling herzien wordt. En zo is het dan ook gegaan met de nieuwe Bijbelvertaling uit 2004. Even een vraagje aan u. Zijn er mensen die de MBV uit 2004 kennen? Als u even uw vinger op kan steken. Dat zijn er niet zoveel, wel een paar. Dus het is ook zo dat die MBV uit 2004 in Nederland veel meer is aangeslagen dan hier in Suriname. Dus even iets over die versie uit 2004 dan, want ja, die verbeterde versie is gebaseerd op de MBV uit 2004. Er is meer dan 12 jaar aan gewerkt aan die versie. Dus we zijn zo begonnen in begin jaren 90 en in 2004 verscheen die door ruim 20 vertalers en door honderden meelezers uit verschillende kerken in Nederland en Vlaanderen. Die vertaling kwam er niet zomaar. Kerken hadden gevraagd aan het Bijbelgenootschap: zouden jullie een nieuwe Bijbelvertaling voor de kerk willen maken? Waarom? Tot die tijd was eigenlijk de MBG 51, ook in Nederland, de meest gangbare Bijbelvertaling. Maar de kerken ervoeren steeds meer dat die vertaling weliswaar een goede vertaling was en is, maar tegelijkertijd toch ook wel moeilijk werd voor mensen van deze tijd om te lezen. Het is niet zo gek ook, die vertaling, daar is aan begonnen in de 20er jaren van de vorige eeuw. Dus nu is die inmiddels al, sommige stukken zijn al 100 jaar oud. En de taal verandert in die tussentijd. Nou, daar kwam die vertaling in Nederland en Vlaanderen uit. En daar was heel veel blijheid over, want het was een vertaling die inderdaad die moderne, nieuwe taal had. En dat was ook de bedoeling. Maar er was soms toch ook teleurstelling over die vertaling uit 2004. En die vertaling week namelijk soms te ver af van de Bijbel zoals men die hier kende. En ik denk dat in Suriname dat nog harder werd gevoeld zelfs dan in Nederland, hoewel er dus ook uit Nederland, uit veel kerken, best wel wat kritiek is gekomen. Even een voorbeeld. Ik noem nu de hoofdletters in de woorden die naar God verwijzen. Je ziet het in de versie uit 2004, zijn die er niet. In de MBG 51, Heere, gij doorgrondt en kent mij, terwijl in de MBV 2004 staat u met een kleine letter. Daarover klonk dus veel teleurstelling. Ik denk dat ik heb geen enkele vertaalpresentatie gedaan in Nederland, geen enkele, waar dit onderwerp niet aan de orde is gekomen. En ik heb er toen ter tijd heel veel gegeven. Veel teleurstelling. We hebben nu dan een verbeterde versie van de Bijbel, de MBV 21. Een versie die dus ook dichter bij de kerken staat. En daarmee dus eigenlijk ook dichter bij de oorspronkelijke bedoeling waarmee de kerken ook het Bijbelgenootschap vroegen om die Bijbel te maken. En u ziet het, de hoofdletter is ook teruggekeerd. Maar er zijn heel veel andere verbeteringen ook die passen bij een vertrouwde lezing van de Bijbel. Ik zal daar ook wel wat voorbeelden van laten zien vanavond. Nu is de MBV 21 ook in Suriname gekomen. U kunt al kennis maken met die tekst, want hij staat namelijk op de website van het Bijbelgenootschap, van het Surinaams Bijbelgenootschap. Als u daar gaat kijken, kan u zonder enige restricties
gebruik maken van de MBV 21. Dat is natuurlijk nog niet in het boek, maar wel te bekijken. Het is dus een vertaling die verbeterd is door ons als vertalers in samenwerking met de kerken. En we hopen en bidden dat deze vertaling tot zegen mag zijn en tot eenheid mag leiden, ook tussen de kerken, dat je samen één Bijbel leest in Nederland, in Vlaanderen en we hopen en bidden natuurlijk ook hier in Suriname. Nou is het zo, ik ben een groot liefhebber van vertalen, ik vind dat echt een heel mooi vak, Bijbel vertalen. En ik zou daar ook uren over kunnen praten, over alle uitdagingen. Maar deze avond doen we het toch een beetje anders, want uiteindelijk is die vertaling natuurlijk niet een doel op zich. Het vertalen is een middel om mensen toegang te geven tot Gods woord. We zeggen heel graag dat Gods woord klinkt in de taal van je hart. En ja, daarmee kan de boodschap van de Bijbel overgebracht worden. En deze avond staat in het teken van één zo'n Bijbelboek, het prachtige verhaal van Rut. En dat verhaal laat ook, dat geeft ook, als je dat goed leest met elkaar, geeft dat ook soms wat verrassingen prijs. Zoals de hele Bijbel eigenlijk vol zit. Als je die goed leest en opnieuw leest en opnieuw leest. Elke keer komt er wel, geeft de Bijbel iets prijs van iets moois. Of iets wat je raakt of iets wat je spiegelt. Nou, hoe gaan we nou vanavond het verhaal van Rut bekijken? Het gaat eigenlijk draaien om 3 opvallende woorden die samen eigenlijk de boodschap van het verhaal vormen. En dat zijn de woorden trouw, moedig zijn en schuilen. Die vormen samen eigenlijk de kern van het verhaal. Nou ja, en natuurlijk grijp ik de kans aan om u dan ook een en ander te vertellen over de MBV 21. Maar we gaan gauw naar Rut. Rut is als vreemdeling uit Moab meegekomen met haar schoonmoeder Naomi. U kent die bekende woorden wel, hè? Uw volk is mijn volk, uw God is mijn God. Prachtige woorden. En ze zei ook tegen haar schoonmoeder, ik laat u niet in de steek. Ze had ook kunnen omkeren, hè? Toen haar schoonmoeder zei van, ga toch niet mee, dat is allemaal ellende. En ellende zou het worden, want Moab was natuurlijk een vijand van Israël. Dus kom als Moabitische weduwe in Israël, je bent berooid. Een weduwe had het heel erg moeilijk in die tijd, dus tegenwoordig ook nog wel, maar toen was het echt heel moeilijk. En ze is berooid en arm, net als haar schoonmoeder, dus die heeft haar ook niet zoveel te bieden. Maar die schoonmoeder is tenminste dan nog van het volk waar ze naartoe gaan. Om te overleven moeten Rut en Naomi de eindjes aan elkaar knopen. De restjes bij elkaar rapen, letterlijk op de akker bij de boer. Ja, die boeren, dat staat ook in het Oude Testament, die maaiden dan hun akker en dan moesten ze de restjes laten liggen voor mensen zoals Naomi en Rut, die dan, als ze dan aan het maaien waren, dan viel er wel eens wat af. Nou, die restjes moesten ze laten liggen, zodat arme mensen dan langs konden komen om die dan van de grond te halen, zodat die toch nog ook iets te eten hadden. En zo komt Rut uiteindelijk terecht op het land van Boas. En Boas is een rijke boer. En als ze dan op dat land terechtgekomen is, dan spreekt Boas haar aan. En dat ga ik u even voorlezen. Ik zal het ook op het scherm zetten. Daarop zei Boas tegen Rut, luister goed, mijn dochter. Je moet niet naar een andere akker gaan om aren te lezen. Ga hier niet weg, maar blijf dicht bij de vrouwen die voor mij werken. Als je dorst hebt, ga dan naar de kruiken en drink van het water dat ze daar scheppen. Ze knielde, boog diep voorover en zei, waarom bent u zo vriendelijk voor mij? U behandelt mij goed, terwijl ik maar een vreemdeling ben. Boas antwoordde, meer dan eens is mij verteld over alles wat je voor je schoonmoeder hebt gedaan na de dood van je man. Dat je je vader en je moeder in je geboorteland hebt verlaten en naar een volk bent gegaan dat je volkomen onbekend was. Mogen de Heer je daarvoor rijkelijk belonen. De Heer, de God van Israël, onder wiens vleugels je bent komen schuilen. U bent goed voor mij, Heer, zei ze. U biedt me troost en spreekt me moed in, terwijl ik niet eens bij u in dienst ben. Nou ja, we zien dus die Rut, die wordt
opvallend goed eigenlijk behandeld door Boas. En als Naomi het hoort, dan reageert ze ook opgetogen. Dat lees ik ook nog even aan u voor. Toen Naomi zag hoeveel ze verzameld had, hoeveel Rut verzameld had, en toen Rut haar ook nog gaf wat ze van het middagmaal had overgehouden, riep ze uit: waar heb jij vandaag aardig gelezen? Waar heb jij gewerkt? Gezegend de man die jou zo goed heeft behandeld. Rut vertelde haar schoonmoeder dat de man bij wie ze die dag gewerkt had, Boas heette. Toen zei Naomi tegen haar schoondochter: mogen de Heer hem zegenen, want hij heeft trouw bewezen aan de levenden en aan de doden. En ze vervolgde: hij is een naaste verwant van ons en kan daarom zijn rechten als losser laten gelden. En dan ineens krijgt Naomi een idee. Ze zorgt ervoor dat Rut zich helemaal fris en mooi maakt. Met een bad, met mooie kleren, een lekkere parfum. En zo gaat Rut naar Boas toe, maar zonder dat iemand het ziet. Namelijk in de nacht, naar de dorsvloer, waar Boas in zijn eentje ligt te slapen. Boas at en dronk, voelde zich voldaan en legde zich te slapen tegen een hoop gerst. Toen kwam Rut stilletjes naar hem toe, sloeg de deken aan zijn voeteneinde terug en ging liggen. Midden in de nacht schrok hij wakker, draaide zich om en zag een vrouw aan zijn voeteneinde liggen. Wie ben jij? Vroeg hij. Ik ben het, heer, Rut, zei ze. Laat mij bij u schuilen, want u kunt voor ons als losser optreden. Mogen de Heer je zegenen, mijn dochter, zei hij. Dit getuigt van nog meer trouw dan wat je voorheen al hebt gedaan. Je hebt niet omgekeken naar jongere mannen, arm of rijk. Daarom, mijn dochter, wees niet bang. Ik zal doen wat je van me vraagt. Iedereen in de stad weet immers dat jij een moedige vrouw bent. U kent, denk ik, de afloop van het verhaal. Wat Boas belooft, dat doet hij uiteindelijk. Nou, er is nog een familielid dat ook gebruik mag maken van dat recht als losser, eigenlijk nog eerder dan Boas. Maar die ziet er van af, want dat land wat nog over was van die zonen van Naomi, dat vond hij wel interessant, die andere familielid. Maar hij moest dan ook met Rut trouwen en als ze dan een zoon zouden krijgen, dan gold die als de zoon van de overleden man van Rut. En ja, dan zou die dus ook de akker erven, dus eigenlijk had hij daar dan niet zoveel aan. En dat was ook niet per se de bedoeling van het losser zijn, maar dat familielid zegt nee, dat wil ik niet. En dan is er dus de beurt aan Boas. Hij koopt het land, hij trouwt met Rut. En de zoon die dan wordt geboren, zet de lijn voort van Naomi en haar overleden man en haar zonen. En zo is dan het voortbestaan van de familie ook gered. Ja, het klinkt bijna als een mooi verhaal voor een film, hè? Een soort feel-good verhaal, mooie romantiek. Maar er klinkt toch meer mee dan we denken. En daar gaan we nu eens even wat beter naar kijken. Als Boas Rut ontmoet op de akker, dan is hij dus vol complimenten over haar. Dat hebben we net gelezen, hè? En we lazen net, meer dan eens is mij verteld over alles wat je voor je schoonmoeder hebt gedaan na de dood van je man. Dat je je vader en je moeder en je geboorteland hebt verlaten en naar een volk bent gegaan dat je volkomen onbekend was. Nou, dat is een motief in de Bijbel. Het verlaten van je geboorteland, het verlaten van je naaste familie om op weg te gaan. Er is namelijk nog één andere persoon van wie dat gezegd wordt. Weet u wie? Abraham. Abraham, precies. Kijk, daar zien we de teksten. In Genesis 12 vers 1 lezen we over Abraham. De Heer zei tegen Abraham, trek weg uit je land, verlaat je familie, verlaat ook je vernaaste verwanten en ga naar het land dat ik je zal wijzen. En in Genesis 24 vers 7, dan zegt Abraham over zichzelf, de Heer, de God van de hemel, die mij heeft opgedragen weg te gaan bij mijn naaste verwanten en mijn geboorteland te verlaten, en die mij onder ede beloofd heeft dat hij dit land hier aan mijn nakomelingen zal geven. Overigens wel, dit is een mooi voorbeeld over woorden in de
MBG 51, die langzamerhand wel een beetje moeilijk worden. Ik vind het altijd wel een beetje, trouwens, heb ik gemerkt deze week, het is wat ingewikkeld om dat in Suriname te zeggen, want het Nederlands is wel heel veel hetzelfde, maar soms toch ook net anders dan in Holland. Dus, maar op het gevaar af dat ik iets geks zeg, in de MBG 51 staat hier het land mijner maagschap. Ja, dat is een woord dat wij in ieder geval in Nederland absoluut niet meer begrijpen. Maagschap. En dus hier wordt het dan geboorteland genoemd, wat eigenlijk het moderne Nederlandse woord daarvoor is. Je ziet hier, dat is ook goed om even te zeggen, in Genesis 12, dat is, als je het vervolg daarvan leest, dan staat er dat Abraham gezegend zal worden. Dus het verlaten van zijn land en het zegenen door God, dat hangt met elkaar samen. En dat zie je hier bij Rut eigenlijk ook. Hè? Het verlaten van het land, dat valt samen met het zegenen door God. Is dat nou toeval dat Rut zo met Abraham vergeleken wordt? Dat is natuurlijk de vraag die we moeten beantwoorden. Ik denk niet dat dat toeval is. Want wat je ziet in het hele verhaal, met allemaal van die kleine toespelingen, is dat Rut geplaatst wordt in de grote geschiedenis van Israël. Zij is een hele belangrijke schakel in dat grote verhaal van Israël. Abraham aan de ene kant en straks zien we aan het eind dat David aan de andere kant staat. Abraham is eigenlijk de stamvader van het volk en David is natuurlijk de grote koning van Israël. En Rut is daarin een hele belangrijke schakel. Aan het slot dan zien we staan dat Rut wordt vergeleken met Rachel en Lea, de vrouwen van Jacob. De Heer geven dat de vrouw die in uw huis komt zal zijn als Rachel en Lea, die beiden het huis van Israël groot hebben gemaakt. En als je dan kijkt in Genesis, waar eindigt dan de lijn van Abraham en Juda? Die eindigt bij de zoon Peres in Genesis 38. Nou, dat moet u maar even van mij geloven. Dus de laatste die dan genoemd wordt is Peres. En dan zie je dat precies dat wordt weer opgepakt in Rut. Dit zijn de nakomelingen van Peres. Peres verwekte Gesron, Gesron verwekte Ram, Ram verwekte Aminadab, Aminadab verwekte Nachson, Nachson verwekte Salmon, Salmon verwekte Boas, Boas verwekte Obed, Obed verwekte Isaï en Isaï verwekte David. Nou, ik weet niet hoe het u vergaan is, maar als bij ons thuis dan de Bijbel voorgelezen werd en ik als kind aan het luisteren was, dan waren dit soort stukjes niet mijn favoriete stukken met al die namen erin. Dat is niet zo fijn. Maar wat zit daar toch in verborgen? Hè? Dus het is toch eigenlijk heel bijzonder. Dit stukje is toch wel een van de belangrijke stukjes in het boek Rut. Want het verbindt Rut en de daad die Boas gedaan heeft door haar in zijn armen te sluiten, verbindt hij met koning David. En aan de andere kant, door die opmerkingen die gemaakt worden, wordt Rut verbonden met Abraham. Dus ze staat midden in die grote geschiedenis. En het mooie is natuurlijk, Rut, dat zei ik helemaal aan het begin, was een Moabitische vrouw. En niet gewoon een Moabitische vrouw, zij was een berooide, arme Moabitische vrouw, weduwe geworden. Die vrouw staat centraal in het grote verhaal van God met de mensen. Heel kleine mensen. En ja, daar reken ik mijzelf toe en wellicht sommigen van u ook. Hele kleine mensen spelen een hele belangrijke rol in het verhaal van God. Als zij meewerken in het verhaal van God. En wat zijn de woorden die daarbij horen? En die komen we dan ook in dit verhaal tegen. Woorden, trouw, moed en schuilen. Die gaan we langslopen. Nou, laten we beginnen met het woord trouw. Dat is wel een heel belangrijk woord in de Bijbel. Het woord trouw. Het gaat vaak, als het woord trouw valt, over de trouw van God. God is trouw en dat betekent hij laat zijn volk, hij laat zijn mensen nooit los. In het Hebreeuws wordt daar een woord voor gebruikt. Ik zal niet zoveel Hebreeuws gebruiken vanavond, maar in het Hebreeuws wordt er een woord gebruikt dat is geset, trouw. Nou maken we even een stapje. Soms zijn het mensen die geset genoemd worden.
trouw. Als dat nou gebeurt in de Bijbel, dat niet God trouw genoemd wordt, maar mensen, dan zijn ze eigenlijk een beetje een spiegel van God. Zij laten iets zien van wie God is op aarde. Door hun trouw lijken zij op God. En dat zien we in het boek Rut terug. Het gaat 2 keer in dit boek over trouw. 1 keer bij Boas en 1 keer bij Rut. We hebben ze al gehoord, maar ik laat ze nog even weer zien, die teksten. Want als Rut na een dag op het land met armen vol koren thuiskomt, en Naomi die hoort dat het Boas is die haar zo goed heeft behandeld, dan roept ze uit: mogen de Heer Boas zegenen, want hij heeft trouw bewezen aan de levenden en de doden. Ja, wat bedoelt Naomi hier nou precies mee? Boas behandelt natuurlijk zijn familie heel goed, hè, namelijk Rut en Naomi, door dat eten te geven. Maar ook die overleden mannen. Want die mannen, die moesten er eigenlijk voor zorgen dat die familie te eten had en te drinken had. En dat konden ze niet meer doen, want ze waren overleden. Dus Boas, die bewijst ook trouw aan die overleden mannen. En later, bij die tweede ontmoeting, als Rut op de dorsvloer is gekomen midden in de nacht bij Boas, dan zegt hij: mogen de Heer je zegenen, mijn dochter, dit getuigt van nog meer trouw dan wat je voorheen al hebt gedaan. Rut liet Naomi niet in de steek. Rut was trouw aan haar. En ook nu doet ze er alles voor om voor Naomi te zorgen. Want Naomi kan dat niet meer zelf. Zij moet dat voor de familie doen. En dat is ware trouw, zegt de Bijbel. En door die trouw lijken Rut en Boas allebei een klein beetje op God. Want ze kiezen er niet voor wat het beste is voor henzelf, maar ze kiezen ervoor wat goed is voor de anderen. En dat zegt het verhaal: als je kiest voor wat goed is voor anderen en niet kiest voor wat goed is voor jezelf, daar rust Gods zegen op. Dat laat het verhaal hier zien, door dat kleine woordje. Nou is het bijzonder dat er nog een woord is, dat voor Boas en voor Rut wordt gebruikt. En dat is eigenlijk een beetje tevoorschijn gekomen uit het werk aan de NBV 21. Want een van de dingen die bij de NBV 21 heel erg centraal stond, was het letten op motiefwoorden in de tekst. En motiefwoorden zijn kernwoorden, zoals dat trouw wat ik hier noemde, die dan zo oplichten uit de tekst en die dan een paar keer voorkomen. En ja, die moet je in de vertaling goed zichtbaar maken. Nou was het zo dat in de vertaling uit 2004 die woorden soms niet helemaal goed uit de verf kwamen. Want het Nederlands, als je een verhaal vertelt of literatuur maakt, het Nederlands wil graag wat variatie. Dus je wil liever niet 4 keer achter elkaar hetzelfde woord horen als er ook een ander woord beschikbaar is. Dus de vertalers van de NBV hadden gedacht: we wilden goedlopend Nederlands, dus we moeten wat meer variëren. En nou, de lezers van de tekst, en vooral mensen die ook veel bijbelstudie doen, die zeiden: ja, maar je haalt zo wel voor de mensen die geen Grieks en Hebreeuws lezen, haal je de verbanden een beetje eruit. Dus het was een heel belangrijk aandachtspunt in de verbeterronde voor de NBV 21, om naar die woorden te kijken. Nou, we zijn hier dus extra op gaan letten en toen kwam er in Rut eigenlijk een woord naar voren dat eigenlijk in de oudere vertalingen helemaal nog niet is opgemerkt. Als Boas het verhaal binnenkomt, in de allereerste zin, als hij beschreven wordt wie hij is, dan wordt hij in het Hebreeuws Chayil genoemd. En het woord Chayil kan van alles betekenen. Sterk, dapper, moedig, belangrijk. Het kan van alles zijn. En als we aan het eind zijn, als hij Rut heeft beloofd om de zaak voor Naomi en haar te regelen, voor Rut te regelen, dan zegt Boas eigenlijk: je bent het waard dat ik dit voor jullie doe, want iedereen in de stad weet dat jij een Chayil bent. Hetzelfde woord. Boas is een Chayil en Rut is een Chayil.
Nou, zagen net bij trouw hoe belangrijk het is dat er zo'n verband dan wordt aangebracht. Dus ja, dit is ook een signaal. Hier moeten we iets mee. Nou, kan het misschien zijn dat u denkt, dat heb ik nog nooit in de Bijbel teruggezien. En dat kan kloppen. Want laten we eens even kijken naar hoe andere vertalingen dat doen. Er staat een vertaling die zegt, Boas is een man geweldig van vermogen en Rut is een deugdelijke vrouw. Ja, het kan hè, op grond van dat woordje Gaïel kan allebei die betekenissen hebben. Maar je kan natuurlijk niet meer zien dat het één woord is. MBG 51 heeft net zoiets, een zeer vermogend man, zeggen ze van Boas, en Rut is een deugdzame vrouw. En kijk je nou in de MBV van 2004, dan is Boas een belangrijk man en Rut is een bijzondere vrouw. Dus nog steeds zie je het verband niet, hè. Ik ga me niet wagen aan het voorlezen van de Sanatongo-vertaling, maar u ziet dat ook hier niet hetzelfde woord is gebruikt. Je ziet eigenlijk, als ik het goed begrepen heb, dat Boas rijk is en belangrijk en Rut een bijzondere vrouw is. Zeg ik dat goed? Je ziet hier wel goed hoe vertalen werkt. Want ja, als je een woord uit de ene taal naar de andere vertaalt, dan zijn er altijd meer keuzes. Wat ik altijd een leuk voorbeeld vind, en ik heb sommige van u al eerder gezien, dan hoort u het nog een keer. Als je het Nederlandse woord voor bank gebruikt. Ja, een bank is een bank om op te zitten, hè. Maar je kunt nog iets op een bank. Je kunt er geld heen brengen. Dat is een andere bank. Nou, ga je nou naar het Engels vertalen, dan heet het ene een couch. Waar je op zit heet een couch. Maar waar je geld heen brengt heet een bank. Dus het is hetzelfde woord in het Nederlands, maar een verschillend woord in het Engels. En dat woord bank in het Engels betekent dan ook weer oever van een rivier. Wat we in het Nederlands dan weer niet hebben. Dus je moet, als je gaat vertalen, stel je gaat een Nederlandse tekst in het Engels vertalen. En daar staat het woord bank in, dan moet je heel goed bedenken, is het een bank om op te zitten? Dan moet ik dus couch vertalen. Is het een bank om mijn geld op te zetten? Dan moet ik bank vertalen. Dus ja, vertalen is altijd kiezen en talen liggen nooit helemaal op elkaar. Niet qua woordjes, niet qua zinsbouw. Dus als je woordje voor woordje gaat vertalen, dan lijkt het heel precies. Maar eigenlijk doe je de tekst helemaal geen recht. Want je maakt er een soort vreemde tekst van. Wat in het Hebreeuws of in het Grieks normaal klonk, dat wordt dan in het Nederlands een soort heel houterig Nederlands. Dus ja, dat is eigenlijk geen goed vertalen. Maar bij woorden moet je dus altijd kiezen. Wat betekent het? En ja, één woord kan dus verschillende betekenissen hebben. En ja, dat zou natuurlijk hier kunnen. Dus op zich, die vertaling, geen van alles fout, hè. Maar de vraag is natuurlijk, zit er niet toch aan het herhalen van het woordje, zit daar niet toch meer betekenis aan? En ja, is er een oplossing te bedenken die dan toch voor allebei geldt? Nou, we hebben daarover gepiekerd en uiteindelijk gekozen voor het woord moedig. Boas is een moedig man in de MBV 21 en Rut een moedige vrouw. En je kan het hier zien. Nu was Naomi van de kant van haar echtgenoot Elimelech verwant aan een moedig en invloedrijk man die Boas heette. En Rut wordt genoemd een moedige vrouw. Het zou wel even leuk om hier nog te melden dat er staat Naomi, en zo kent u haar waarschijnlijk ook, hè. In het Hebreeuws, als je het Hebreeuws uitspreekt, dan is het niet Naomi, maar is het Noomi. Dus de MBV uit 2004 die had dat veranderd. Had gezegd, wij gaan niet meer Naomi, maar Noomi gebruiken. En daar hebben we ook heel veel kritiek op gehad. Heel veel kritiek op gehad. Want ja, er zijn heel veel mensen. Ik weet zeker dat er hier ook iemand in de zaal is die Naomi heet. En Naomi was ineens uit de Bijbel verdwenen en daar kregen we heel veel kritiek op. Ik moet wel zeggen, er was ook één iemand, zagen wij in een database die in Nederland was, die nu het kind Noomi had genoemd. Dus, maar we hebben nog geen brief gehad nu dat die nu weer boos zijn. Maar in principe is het nu weer Naomi geworden in de MBV uit 2021. Nou, even naar die moed terug. Hoe zie je nou dat Boas een moedige man is? Nou ja, hij neemt zijn rol als losser wel serieus. Hij ontfermt zich
over de verarmde tak van de familie. En dat is natuurlijk niet zomaar wat. Ik denk wel van, ik ben hier nu, dit is mijn derde keer in Suriname. En ik ben hier nu ook alweer een aantal dagen. En wat ik hoor in verhalen van mensen, is denk ik dat er voor je familie zorgen is hier ja, toch nog steeds wel een hoog goed, heb ik het idee. Misschien wel iets meer nog dan in Nederland, waar je dan toch verder van elkaar afstaat soms. Dus misschien is het hier in Suriname nog wel meer een goed aansluitend verhaal dan in Nederland. Maar Boas doet dat dus ook. En dat gaat dus niet zonder kosten. Hè. Het kost geld, want ja, hij moet het verdelen nu over verschillende families. Het kost aanzien, want ja, hij trouwt met een Moabitische. Dat is niet iets waar je aanzien voor kreeg in Israël. En hij heeft toch de moed, het lef om dat te doen. En het kan hem dan eigenlijk niet zoveel schelen wat mensen ervan vinden. Want ja, een echte goede daad, daar moet je altijd iets van jezelf voor opofferen. En dat je dat dan beseft en het toch doet, uit overtuiging, dat is moed. Dus moedig past goed bij hem. En Rut is eigenlijk ook wel een hele moedige vrouw. Ik laat je niet in de steek. Jouw God is mijn God, jouw volk is mijn volk. Dat is een krachtige uitspraak als je als Moabitische vrouw meereist met je schoonmoeder. Die schoonmoeder, dat weet u misschien ook, die noemde zichzelf Mara in het verhaal, bitter. Dat was niet de vrolijkste om mee samen te reizen. Dus het vergde veel overtuiging om te zeggen, ik ga dat toch doen. Ik ga met haar mee, ik ga terug naar het land. Ze gaf haar de mogelijkheid, ga terug. Ze deed het niet. En ja, hoe zou het zijn om als jonge dame uit Moab, onbeschermd en in je eentje zo'n akker op te lopen vol met maaiers. Ja, ze deed het. De hele dag zwoegen in de brandende zon om te overleven. Ja, dan heb je moed. Dus we hebben nu 2 woorden waar ze op elkaar lijken. Moed en trouw. Rut en Boas. En ja, het zijn dus woorden waarmee ze ook verbonden worden met God zelf. Het zijn ook voorbeelden voor ons. Zo zou je kunnen leven. Zo kan God in jouw leven een rol spelen. Door moedig te zijn en trouw te zijn. Nou, dan komt het derde woord. En dat is het woord schuilen. Boas die begint erover. Hij ontmoet Rut natuurlijk voor het eerst op dat veld. En hij is vol lof over haar. Dat ze met Naomi is meegekomen om voor haar te zorgen. En dat ze de geboorteland heeft verlaten om naar een vreemd land te gaan. En mogen de Heer je daarvoor zegenen. Net zoals, hebben we nu gehoord, net zoals Abraham gezegend werd door de Heer. Die alles achterliet om God te dienen. En dan zegt Boas erbij, de Heer onder wiens vleugels je bent komen schuilen. Dat klinkt natuurlijk prachtig. Maar wat is dat nou precies, dat schuilen onder de vleugels van de Heer? Het mooie is, dat schuilen komt nog een keer terug in de tekst. Want bij de tweede ontmoeting, dan gebruikt Rut die woorden weer. Op de dorsvloer, dat weet u misschien ook. Je ziet dat alleen niet terug in de vertaling van 2004. Wilt u mij bij u nemen, want dan kunt u voor ons als losser optreden. Waar is dat schuilen gebleven? Nou ja, ik zei al, de vlotte taal heeft het soms in de 2004-versie gewonnen van de herkenbaarheid van woorden. En hier is dan zo'n kernwoord verdwenen geraakt. Je ziet dat wel als je het heel letterlijk vertaalt, zoals in de MBG 51. Spreid uw vleugels uit over uw dienstmaagd, want gij zijt de losser. Hier zie je de vleugel terug. God had vleugels waaronder Rut is komen schuilen volgens Boas. En nu begint Rut over de vleugel van Boas. Spreid die over mij uit. We zien nu wel het kernwoord terug, maar we hebben toch een probleem hier. Want ziet u het probleem van deze tekst? Spreid uw vleugel uit over uw dienstmaagd. Als je dat nou zegt tegen iemand die niet zoveel van de Bijbel weet. Spreid uw vleugel uit over uw dienstmaagd. Het is een gekke uitdrukking hoor. Ja, wat wordt daar nou mee bedoeld? Spreid uw vleugel uit over uw dienstmaagd.
Kijk dat met God, onder wiens vleugels je bent komen schuilen, dan snap je dat wel. Het is een bekend Bijbels beeld. God die wordt vergeleken met een vogel die zijn vleugels over zijn jongen uitspreidt. Maar ja, dat snappen mensen nu wel. Maar die andere zin, ja. En als ik u nu vertel dat het eigenlijk een uitdrukking is in het Hebreeuws die wij helemaal niet meer kennen vandaag, die de eerste lezers wel direct snapten, namelijk, het is een soort huwelijksaanzoek, een heel beetje indirect huwelijksaanzoek. Neem mij bij u, zou je kunnen zeggen, onder uw bescherming. Ja, dat hoor je toch niet echt als je zegt, spreid uw vleugel uit. Nou is die NBV 21, die wil eigenlijk twee dingen. Die wil de betekenis goed overbrengen op de lezer, want we willen graag dat mensen de Bijbel kunnen begrijpen, zodat het hun hart raakt. Maar het wil ook die motiefwoorden laten zien. Dus hoe doen we dat nou? Het was echt een puzzel. En wat we hebben gedaan is uiteindelijk gezegd, de oplossing die vinden we zo. Laat mij bij u schuilen, want u kunt voor ons als losser optreden. Dankzij het woord schuilen, dat je 2 keer in Rut tegenkomt, zie je toch de parallel heel goed. En we begrijpen wat Rut bedoelt tegelijkertijd. Schuilen bij God, dat betekent ook schuilen bij mensen. Schuilen bij mensen die trouw zijn aan God, die zich laten sturen door God. Boas die ontfermt zich over Rut en laat daarmee zien hoe God voor mensen wil zorgen. Het is ook een mooie les, vind ik wel. Want geloof, ja, het woord geloof, dat gebruiken we voor weten, of voor voelen. Je gelooft God, je gelooft dat de Bijbel waar is. Geloof heeft iets te maken met een overtuiging die van binnen zit. Maar het is ook meer dan dat. Het is ook het je laten sturen door God. Ja, dat je daden laten zien dat jij God kent. En als we dat doen, dan bouwen we ook schuilplaatsen voor elkaar. Thuis en in de kerk en in ons land. Dus geloven is niet alleen maar mooie praatjes en mooie gedachten, maar is ook doen. En dat laat dit verhaal zien. Want pas dan is Gods verhaal met de mensen af. Nou, ik vertel u vanavond dat Rut een klein verhaal is. Het heeft maar 4 hoofdstukken, het is een van de kleinste Bijbelboekjes. Je leest het zo door. Maar het heeft een grote les. En dat zie je misschien nog wel het mooiste als je kijkt naar het woord losser in de Bijbel. In het boek Rut is Boas de losser. En wat is dat nou? Ja, je koopt het land vrij van Naomi. Je trouwt met Rut. En dat betekent dan dat de familielijn door blijft gaan. Er zijn meer mensen in de Bijbel die als losser optreden, maar hetzelfde woord wordt vooral gebruikt voor God. En we vertalen het vaak, ook in andere vertalingen, met verlosser of bevrijder. Maar het gaat over hetzelfde. Nou, in het boek Jesaja zie je het bijvoorbeeld terug. Ik, de Heer, ben je redder, je bevrijder. Dus denk even aan het woord losser, hetzelfde woord in het Hebreeuws. De machtige van Jacob. En met hetzelfde werkwoord duidt de brontekst ook aan wat de losser doet. Hij koopt het volk vrij. Breek uit in gejubel, ruïnes van Jeruzalem, want de Heer troost zijn volk. Hij koopt Jeruzalem vrij. Het gaat nog verder. Hij koopt zijn volk niet alleen vrij als losser, als bevrijder. Hij neemt het ook tot vrouw. Want je maker neemt je tot vrouw. De Heer van de hemelse machten is zijn naam. De Heilige van Israël zal je bevrijder zijn. Je losser. Men noemt hem God van de hele aarde. En dat is dus nog een mooie parallel hoe Boas in zijn rol als losser eigenlijk een spiegel is van Gods verlossing van Israël. En je kan natuurlijk heel mooi de lijn doortrekken naar het Nieuwe Testament. Want Jezus treedt ook op als de verlosser, als de bevrijder die ons loskoopt uit de macht van zonde en van dood. Kijk, als je zo'n verhaal dus goed tot je door laat dringen, en we wilden als vertalers van die NBV 21 graag dat mensen als ze aan het lezen gaan en aan het studeren gaan, dit soort lijnen met elkaar ook zelf kunnen zien in de Bijbel.
Als je de Bijbelverhalen, die prachtige Bijbelverhalen, wilt laten spreken tot je nu, dan is de taal van vandaag van enorme waarde. Als je een vertaling hebt in de taal van jezelf, van nu. Taal die we begrijpen en taal waarin de kracht van de boodschap tot ons komt. Het gaat om taal die begrijpelijk is. Want ja, zonder taal die begrijpelijk is het een ondoordringbaar huis. Is het een huis zonder voordeur. Maar het gaat ook om taal die spreekt tot ons hart. De NBV uit 2004 die koos voor zulke taal, maar er miste nog iets. Het was te modern geworden in sommige opzichten. Geen hoofdletters die naar God verwezen. En bij de keuze voor vlotte, heldere taal was er soms ook te veel nadruk op die vlotte taal en te weinig aandacht voor kernwoorden. Ze waren niet meer herkenbaar. En het NBG heeft geluisterd naar alle reacties die binnenkwamen. Uit Nederland, uit Vlaanderen, en ik vind het goed om erbij te zeggen, ook uit Suriname zijn reacties gekomen. En we hebben ook in het proces Suriname gevraagd mee te kijken naar teksten, want we hebben één taal. Dus het leek ons belangrijk dat we die Bijbel maakten voor Nederland, Vlaanderen en Suriname. En niet alleen voor Nederland en Vlaanderen. En de nieuwe versie staat dichter bij wat de kerken voor ogen hadden. Met eerbiedshoofdletters, met die kernwoorden en met heel veel verbeteringen die door de lezers vanuit de kerken werden genoemd. En vooral nauwkeuriger, dichter bij de bron. Nou ja, en ik heb wat voorbeelden willen laten zien vanavond. Rut en Boas zijn beide moedig. En we hebben gekeken naar het schuilen van God en van Boas. En Boas laat zich sturen door God. En zo klinkt de rijkdom van de tekst en daarmee dus Gods stem in ons leven beter door in deze nieuwe versie. En ik ben natuurlijk heel benieuwd, als ik hier over een jaar zou terugkomen, wat uw ervaringen zullen zijn met de NBV 21. En ik hoop dat het tot zegen zal zijn in Suriname. Dank u wel voor uw aandacht.